Het lied Go Tell It on the Mountain. Een heerlijk kerstlied natuurlijk om samen te zingen. Deze spiritual, gezongen onder soms moeilijke, soms erbarmelijke omstandigheden, op plantages bijvoorbeeld. Maar juist dan geeft samen zingen moed en hoop. Zingen, sowieso muziek maken, dat verbindt mensen wereldwijd. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Iedereen mag het weten dat Jezus Christus geboren is. Schreeuw het bij wijze van spreken maar van de daken. In dit geval het dak van een berg. Over die berg wil ik nog iets zeggen. Want de berg is een belangrijk symbool in Bijbelse taal. Maar niet alleen in Bijbelse taal. In veel godsdiensten vinden we die berg. De berg als een plek van ontmoeting tussen hemel en aarde. Tussen God en mens. De top van de berg als richtingwijzer naar hemelse sferen. Als plaats van openbaring natuurlijk. En ook als symbool van duurzaamheid, van eeuwigheid en van standvastigheid. Abraham ervoer het, Mozes, Elia. En niet voor niets situeert Matthäus ook Jezus' beroemde leerrede op een berg, de zogenoemde bergrede. En ervaren wij het niet ook, die bijzondere aantrekkingskracht van bergen. Als we een berg beklimmen, als we stijgen en dalen, als we langs smalle paadjes lopen, als we van weidse uitzichten genieten en ons dan heel klein en nietig kunnen voelen. Niet voor niets wordt ook in dit lied juist op een berg de boodschap verkondigd dat Jezus is geboren. Wie het nu nog niet verstaat, die is Oost-Indisch doof, die wil het gewoon niet horen. Go tell it on the mountain. Mountain that Jesus Christ is born.